Ik sport op dit moment net. En waarom net? Omdat ik er geen zin in heb. Lekker lui op de bank is ook wel veilig. Ik vond niet zoveel meer aan. Dus ben ik gestopt. Er zijn net meer zoveel sporten die ik leuk vind als saai. Ik doe het me eigenlijk net op diet. Ja, heel slecht, ik weet het, maar helaas. En als ik het echt kilo's rondkom, dan denk ik van, nou zit ik wel eens even wat aan. Ja, maar dat is in het geval net, dus dat scheelt. Op Strette liek je de meesten net zo fanatiek, maar toch is Achtkarspelen, nevens de wethouder, best een sportieve gemeente. Als ik zag wat er al wel net gebeurt hier op sportief meet, ja, dat is ook gaan zeggen, jongens, de meesten die bewegen haar goed hier. Alle dorpen haar veldsporten, van voetballen tot korfballen. Het was zwembaden, we treden sporthalen, oor is een gymzaal. Dus ik geloof dat gewoon net. Dat 64% niks aan sport doet. Dat geloof ik gewoon net. Even verderop in sportscholen zwitten binnen gewoon-inwoners van Achtkarspelen fanatiek aan de gang. Ik nooit wat aan sport, maar ik besef in ieder geval van, mijn conditie is wel aardig slecht. En ik werd ook wel wat dik. En toch, ik moet allemaal eens beginnen. En nu ben ik een oorlog hier bezig en dat gaat wel goed. Dus, Ik had een periode gewoon dat ik net sporten. Maar ik kon ook merken, dat viel ik me volle minder fit. Dus daarom ben ik hier toen ik heen gegaan. Doch is Dita Pauw, eigenaar van de sportschool, net verrast door de cijfers van het onderzoek. Nou, ik zie hier in het dorp bijvoorbeeld best wel een protte mensen waarvan ik weet die toch net om sport. Jeeld kunnen mij spelen, dat mensen het idee hebben dat ze een protte jeeld uit Jan moeten om sporten. Misschien dat ik mij spelen, dat we dat hier wat minder belangrijk vinden hoe we eruit zien.